Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Adea Jurusaya Luku a video disi. A true media de tapastrati en tide otak nanga wama jaso. Fa a libide na kondre. A real situation that abarara ojunu na wama san de tapaveld, de tapastrati en amasafa sanefsa. If you look at omgeving, de Super Unde Maagdenstraat. What's up? Alles goed? Ai, mi parada, Faigo. Ja, goed. Meer bekend als Bix. Yes. Fafi, Cool, alles goed. alles cool. Ja, me refer tak alles cool. Maar me shitakin na kondre alasan no cool. Want we shitak walo probleem di na kondre. If we look at aquí, if we begin what you sit aquí, you know, a businessman, you do a business, and we will begin a course for if any a situation a course. Ja, kijk, de koers is altijd onstabiel geweest. Dus dan ook je een idee dat Amambo stabiliseren koers. Dus heb je dat? Mama die ben vrij. En maar zo zie dat na de mati van een miljonair. Is dat weet je? En de boys die ze maar samen doen. Is dat weet je? En ben je koers aan vrij gaan en berekenen overnight de mij kon goed doen. Is dat weet je? Dat me aan betalen. Maar soort effect, want je deed naar business, soort effect a koers abi tapa business in a kondre. Iemand het about a koers, ik wil aan mati. Is dat weet je? Zo douane mati, school mati, every mati. Lugo. Als aan dona financiële, ministerie van Financiën. Ja. Dus maar zo, maar de mij kost de douanier. Ja. Dan moet stop kost de douanier. Als samenleving luisteren, kijk, zijn niet die douaners die koers bepalen daar. Ja toch? Dan moeten jullie bij de minister zijn. Hij doet dat ding en zet die mannen in een zwarte daglicht. De douane naar vrij uit de mij goeren. Ik was centrale bank koers dit zo. Dan zat de mogen hanteren toch? En dat je merkt op in de goederen zijn ze voor het buitenland. Want dat import. Ja. Is dat niet toch? En dat ik hier samenleving, want het zijn natuurlijk verhalen, het zijn altijd weer verhalen op die samenleving. Snap je? Ja. Is dat niet toch? Dus dat is een qua negatieve impact op de samenleving. Dus maar pina gue. A koers, ik bij douane koers. Morgen heb je een groot probleem. Kom met de goederen inwinkelen. Dus man bij levensmiddelen. Dus dat we dus aan de man de douane doen. Maar soms zijn bij het ministerie van Financiën, denk ik. En bij de government van Centrale. En zo te doen, we zitten a regering a voordelen naar een situatie, naar een koers. Want we zitten met Taliban en zo. De man is zo gevolgd. De man is een bloed gevolgd. De man hebben veel bloed aan hun hand. De regering is zo, veel bloed is aan hun hand. Maar dit op de man is niet. De man is spaardorie. De man is hebben veel bloed aan hun hand. De man offert aan samenleving. En dat we voor hem betaald bij 25 mei 2025. Dat was dit de man voor. Ja man, respect man. Maar look no, a regering kon aan toe hervormingen. Ja? De hervormingen bijvoorbeeld. De man saneer ambtenarenapparaat. De man EBS, de man meki, de man pura subsidie, watra, nanga den sandati. 5 en sandati. Nee man, na fully negatief drap na negatief. Je tak de man saneren overheidsapparaat. Ja. Hoe dom kan je zijn? Hoe knap kan je zijn? Want ze zeggen mensen niet dom. Hoe knap kan je zijn? Met die verstande dat je giet me ontslag en dan praat ik over de apparaat waar ik was. Ja. Want dat interesseert me. Ja. Defensieapparaat. Ja. Dus je voerde maar ook, je bent zo onprettig giet me op een werkvloer. De mij take ontslag, de MP trekken weg. De mij gaat buitenaan, de soldier trekken weg. Maar Toera, wat is er met jou? Je kan die apparaat niet draaien. Dat noemen jullie saneren en jullie hebben bespaard. Dan hebben jullie die man een broederroes gemaakt. Je huurt een boot, want je hebt niet ook, je hebt dat ding gehuurd. En dan gaan we met dat boardingen. De marine bent nauwelijks mannen. Er is geen bemanning zelf bij de marine. We gaan kapu ligi. Matura, waarmee ben je bezig?
Je bent minister zijn bij Defensie niet waard. Weet je, jullie saneren. Wat voor saneren? Jullie maken mensen broederloos. Dat doen jullie. Mensen maken jullie broederloos. Met de toen ze broeder dat de man is aan die man. Oké, maar ik ben het over de hervormingen als stroom, water. De man voor de subsidies is bloed geld. Je snapt toch, je buit dat volk uit. Gewoon je bij stroom 800, 800, 1600, 1600, gewoon 2400. Zo gaan we maar door. Steeds aan mij verhier aan. Daarom ook gewoon 6 maanden president, u moet niet zo zijn. U bent een gemene man. Je snapt toch, meer taal tegen u. Hoe waarschuw je, maar hoe zei je door aan volk? Dat je dat nou je gaat volk. 5 maanden voor de verkiezing, je want dat je zelfs aan gaat volk. Stop als aan dat je praat beslissend de waarheid. Je want koor de blakke brad af mee. Je want koor heel samenleving. Je snapt toch, want Suriname bestaat niet alleen uit de blakke man. Je snapt toch? Na allemaal je snap ik hoor je, ik volk je offer in een model. Je snapt toch? Stop als aan die, stop liga volk. Hey, man, de sand is not dood. Mino arki de san moro dat ama de man broeda volk en nu je want kora volk dat je meka volk ko abe moro mu so liwe mi man ja want dat pe me we aan contact bakadi ama voor de hervormingen door dat ushitaki amang no amataki stabiliseer en no amawan gibakana volk ni man next is gestabiliseerd. Is dat niet maar nou een next na samenleving, maar een koordes maar van makos dombaka. Mama is dombaka toch? Boy, dan kom je zien dat is mijn vader. Trouwens mensen van al doen op straat hoor. Hier die ambulance race dat je pikis maar. Is dat ambulance negwe? Ambulance negwe ligi. Hoe zag ik wat ik dit maar bestel het wel leken wagen. Ja. Te weer zo dan we zitten hier na tris, maar wie deed na kondre moest godoro, una man give up. We zitten nou na eind van jaar. Fayushi a business. Isabi tak eind van jaar altijd een sfeer de ina foto, ja kers, de inkopen, maar misschien IDP een druk locatie. Fayusha. Zie je kers van Sire? Zie je in kersboom hier? Nee toch, wie gaat het hebben? Kerperani gaat het hebben, wie nog meer? De rijken gaan het hebben, kerstboom. De man dat maar sfeer nog die mensen hebben geen geld. Die mensen gaan nu bewust om met hun geld. Ze weten waar ze kunnen spelen, waar ze niet kunnen spelen. Ik heb ook kerstversies voor 3 jaar, voor jaar. Maar ik ga denken, eventueel me pas bij dan kan die kerstliggen sabrongen. Nou, passen en meten. Maar deze mannen leven in hun glorie. Zie daar Brunswijk daar weer. Een hele etentje houdt hij daar. Die had toch smijt met die dollars, die Surinaamse dollars toch. Dat zijn weliswaar zijn dollars, want die zijn allemaal bij Iggy money. Is dat beter? Maar over de andere gesproken. De Surinamer heeft het niet goed. We kunnen geen kerst vieren. We kunnen niet leven. Het leven is hard geworden. De ouders naar IDT. Zo, Sandy. Next no day. Die mensen vinden niets. Geen brood te eten. Zij ook dit maar met kerst. Mijn man die heeft man grond dat we horen bezig naar kerstviering. Ze hebben vandaag kerstviering voor de mensen in Fremont grond, die kleintjes. Is dat weer toch? Voedra we mensen wat ik ook wat is maken. Alle jaren als mij met moeite, als mij gossen naar pres schrijven, en liever een briefje. Ze zijn zo traag, ze willen niets doen voor die kinderen in die ghetto. Is dat weer toch? Alle jaren en mijn hart ook die mensen, ze leveren een brief uit daar toch? Kabinet-president. Waarom doen jullie zo? Geef die stichtingen zodat de man kan lukken dit Tiwa tijdens de DDC. Geef de oudjes, dat de oudjes kan hebben boom vooral 1 keer in een jaar. Geef die mensen zodat die mensen kunnen leven. Dat die mensen kunnen weten dat er nog mensen zijn die keren about zijn hemel. Ja toch, ik had dit zo. Maar nu is er geen kerst. Kijk hoe het eruit ziet. Ja toch, kijk hoe het eruit ziet. Er is geen enkel sfeer. Ze draait moe. Dan ben je gewoon afkomen maar geconfronteerd dat wat er aan kost doen. Ze gaan trof in Venezuela. Meneer Chris, stop en plus stop me samen want you have moe. De TV go Dubai ote de wani, you go Dubai ote you wani. Is dat toch stop tak de saati. Is dat toch want hoe gaan Dubai doen maar we kunnen niet eens in onze binnenland gaan. Want het is te duur. Een trip naar het binnenland kost sneller slordige $400, $500.
Je had nog omgerekend 17.000 SRD voor één persoon. Als je een gezin van 4 hebt, 4 maal 17 is hoeveel? Zoals we kon die we hebben ook recht op vermaak. Ja, hoe stop koor desma en stop pina desma. Zand ook in een met taki. Nog 5 maanden. Punt 1. Ik ben alleen maar glorie. Ik kan feest vieren. Is dat hoe zei dit? Ik hoor een voorjaar naar jou, president Santoki. Jullie dan vice-president Brussel. Voorjaar nog met misrie bier. Ik ben lolo, ik wan loma. Wat ik misrie van die. Jullie zijn runners toch. Ik misrie van die. Dat is dat zij gebeurd. Is dat zij gebeurd? Ben ik 1 dag achter. Ben ik 1 dag. Heb ik een probleem met mijn geld. 1 dag. 1 dag dat ik slaap. Heb ik een probleem. Ben ik achter. Voorjaar lang aan mijn stribi ompoenen. Is dat we hebben nog 5 maanden te gaan. Is dat toch? Mijn breedte dat baka 25 mei 25. Is dat U.1 Santoki. President Santoki van nu nog. Is dat toch? Mijn breedte gado horu. Alibi dan desmasat na wat. Om eens maar dede. Is dat toch? Dat u de voor los uno. Una lek wan vloek ga kondre jongen. Uno na wan vloek ja kondre. Uno na wan vloek. Met dat lek wan vloek u de ga kondre. Ik kies mijn woorden. Oké. Mooi tori. Atem sa we hebben hier walo jugu fu in een kabinet. Maar we zitten corresponde. We zitten a president. Geef aan takas koi van Sanigo met die januari. En dan januari ook kiezen want toen onderminister baka. 5 en asanat. Punt 1. Er is kiezers in die assemblee. Daar is een rommelhok. Drap het eigenlijk, drap in pot gewoon toe scorotje. En loont op de tafra. Sribi. Ik babat op de tafra. Isabito. Trouwens. Poepen pemper en moppen uit. Poepen en moppen uit pemper. Daar is een totale rommel. Isabito, er is geen gerust daar. Isabito, met het tante Harriet, iedereen stuurt ze naar buiten. Is die vrouw wel goed wees? Iedereen van klas, je naar docent van klas. If one change dat one sanje of wat je evil de afwezen voor les, je zit naar team op uit de klas. Dan ben je ergens gek daar en dan ga je zomaar daar dat je les, dat ik ga mooi zien. Je even nog een boven, dan ga je moet eruit. Voor de verleden die avance mevrouw, daarna die of hoe ze heet. Ze moest ook weer eruit. Traditie met jokra trama poeder eruit is sport die parmesan. Hij hoe nog kwam die parmesan er. Hoe die mama gaat rust, want even hoe sprusa mama anu broko, met het don op de tafra drapen. Is dat wie dat daarvoor ook om iets aan doen. Ja, hoe die parmesan. Kijk hoe jullie het een keer zeggen gaan met die mannen. Met mensen als jullie. Mensen mogen niet spreken, mensen mogen niet praten. Het is vaarlijk volk, het wordt niet zo. Rustig drapen. Ja, maar 5 jaar niet dat we kiezen aan toen nieuw minister. Wat zei u? Dat we kiezen aan toen nieuw minister. Voor de minister is mensen verrekenen. Argie zei dat. Is kort voor de verkiezing. Dat is op zijn gebeurd. Oké, we zitten wel in Brujas aan. Want toen Martino jammer niet. Want toen massa sponsor. Die partij VAP. De man moest make de money. Like van Amerikaan sponsor VAP. De man paai de man toch. In een Brujas aan drapen. Om $1 miljoen zomaar toch. Ja. Van Amerikaan toch? Ja, ja. Ja toch? Ja. De man paai de man met money toch? Ja toch, dus nu wat ze doen is mensen op een positie zetten zodat de mensen kunnen verdienen. De mensen die nog hun sweet hadden gegeven, dus dan krijg je 5 maanden de kans om nog wat te verdienen. Je hebt toch slordig geld met elkaar, slordig geld. Ja toch? Dus abonnement de onderminister. Dan kom ik wel niet. Slordig geld. Je hebt toch nog net in de... Ik want te slordig geld. Nu de Surinamers. Suriname is roerloos. Suriname is roerloos. Nu de mano dena zit Seranamoro. Nu de nou win verkiezing. Wie is dat de lasiba? Toch de met moeite. Nu de nou win verkiezing staan de man de. Sumakan Brunswijk is zijn eigen beleid. Santok is zijn eigen beleid. Na krap teki. Nu de alle man na krap dago. Oké, IMF keuren akst zijn goed die de man a president de in wat hoera stemming. Ja, maar de trots 5 jaar natuurlijk. Meneer Santoki mag trots zijn, die mag daar niet meer zijn eigen wereld. Dus hoe is Pangamati? U mag trots zijn, maar ik wil u wel één ding zeggen. Als money zei u kiezen transactie die zij kon, no smijt dan aan money dat pomp en kooi naar samenleving. Nou, dan zou je doen meneer Santoki. Liever rustig, poten drapen op centrale bank, met a defen rustig drapen, want jullie komoro,
No concours unu want desma otek amoni, door verbras amoni en ze gaan je wegstemmen. Geldt ook voor vicepresident Brunswijk. Ze gaan jullie allemaal betaald zetten. Je moet kijken, Surinamers zijn nu knap geworden. Ik vraag mezelf af wat gebeurt met de Surinamers? Ze heeft de mij gewoon een politieke partij. Nou, dat was money. Dat mij begin drugs maar gewoon dat mi was money. Voor ze verkiezen, maar begin zijn zo toe. Want dan was het maar verkiezen. Dus maar banana. Maar ik vind dat nou aan boen zijn. En nou aan boen zijn in de politieke sma leerde Suriname. En Suriname ik hoop nu. Dat is het bedrijf. Sport met ons. De mij pot in een fire stem. En de stem pot de man. Dat de man naar de ching, naar de family. De in glorie. En wij scheten. Sorry voor dat woord. Oké, maar wij bereiken ook niets. Is dat de man banaan. Dat VV moves verkiezen en man concours. Het geldt voor elke regering. Schrijf de man af mee. Suriname nog vergeet niet. Dit is dat ding. NDP, Bigs, NDP. Is dat toch zo weer door. Maar moet tegen hoe stop kordes man. Ja toch? Meneer Santoki, in een smijt amonico in een samenleving. Ano roko. Dan gewoon dus moet je maar money en dan moet stemmen weg. Is dat pas aan sabetek. Meneer Pink toch? Meneer Pink van Suri Shopping. Stop doing. No smijt amoni. Take een transactie voor IMF. Poten naar bangen. Limengi atra regering. Make de man moest doen, sa de man moest doen. Make de man doen, sa de moest doen. Oké. Wat ondernemer in een kondre nou? Ondernemer? Waar? Hier? Ja, in Suriname. In Suriname, dus iets ondernemer. Ja. Moet ik hier, onderneming in Suriname, boy moet ik hier. Maar toen zie ik blakke boy daar zo wel in de mall. Ai. En de man met frioro. En met de trust op de man. Zijn jonge fans, is dat de man doet de zaak naar een bangi, de man Jurwan Unit en lukt de man. Look hoe dat. En dan reclame met je. Maar ik ga verder met Ivo. Ai, zie ik blakke boy. Ai. Je ziet? Wat de man neemt? Leek. Leek, juwelier. Ai, je ziet? Blakke boy. Look hoe dat. Tooling met Samsung. Is dat toch wel een telefoon in serie? Ja. We maken moeite. Is dat toch ondernemen en met de young boy. If you think that you don't want to score tomorrow, you want to drop out. Me no Korea want liefde, idoro bijvoorbeeld naten. Broertje, toepassing ade. Of je er een drop out, dan go to school toe. Go in een defensieapparaat of een justitieapparaat. Trouwens, aan die make was aan Filipi, is dat toch? Want al die demand die scoren, dat willen ze zeggen dat ik etnisch bezig ben of ik een racist ben, maar ik ben geen racist. Is dat toch? Toen make was aan Filipi, alle de jongen, is dat toch? De drop-outs. En dan laat je vindt dat je een drop-out. Make was aan Filipi, if na smenti of na sayo go do. Maar if you want to go in overheid, go to school toe, go to douane, go to MP. Is dat toch? Maak wat van je leven. Is dat toch? Dan naar de jongen af mee. Is dat toch? Want verplicht na 2035 na UNO otek over. Want de jongen, de oruan no ma horu abakamoro. Want de oruan horu in a kwezi. Is dat toch? Dus begin met kusrevi. Ugo puru rebowees, pura daf rebowees mima. Utrouwens aan je, want dat gij zijn ooit dadelijk daf rebowees. Ook de van Udu. Bus rebowees, ook de van Udu. Oelek blakka boy, na blakka boy met dat hier. Is dat toch? Make them a stop schoolek voerman. Want de mijn leden moet op begin voerman in a top dat deel. Is dat toch? De mij dan 30 persoonbus en we gaan piki de boy. Die lolo feit. En naar roof naar furu. Mine tolerera sanati. Is dat toch? Gaat niet goed spreken. De man mag stroto. Is dat toch? Mine lop rover, mine lop voerman. Is dat toch? Maar stop piki de traman. Sa traman e go schreef go bayasan. Is dat toch? De moet op begin voerman. En de chima zei serpit. Met tanta ken. Het komt van ergens. De kilo geweest komt van ergens. En dan no zoeken naar de chima. Is dat toch? De chima nere amarok, de chima nere raptor. Oké, meneer, ik tak die de jongeren, maar net met wat ik kom, dan ben ik een bigis, maar hoor een pet me anu, dan een biggie tapas straat. Vijf en abel als sociaal beleid van de regering die zie. Soms ODL. Soms ligt het aan de persoon zelf. Say you want, if you want biggie, you bring biggie na biggie. Maar sommige mensen, na een liedje, een biggie man kan de anap ching, wat laten we tussen haakjes, kan de ching dan gewoon naar Lucas man. Dan moet je een goed slechte moeder zijn geweest of een vader. Is dat niet dat ching naar Lucas? Is dat niet dat maar liep dat in het midden? Maar een beleid kom je de oudjes is ook fout. Dan zeg je, er is niet schools, man.
Next no de boon jij na samenleving ja. Sansan to kim do amacha alasan guanul baka. Alasan a president na vice-president Chagwanul baka. Ze hebben hun mond vol over die andere regering. Dat hij ook naar die zo doen. Hij zou niet naar IMF gaan toch, 200 dagen toch. Along wat IMF, maar is ook congru naar IMF toch, zo listig. Die had al de schriftbriefje gaan naar IMF. Hij is vergezakt, isabi toch. Je gaat schriftbriefje, isabi toch. Kom je de wet, maar serieus is rama. Is je vind je ooit zeer meneer Bouterse? Ex-president Bouterse. Vind je het nooit gedaan, ook al hoe ze opgeschreven met elkaar zaten. Isabi toch, nooit aan manoseren Igi, Sranaman. Maar is go seru naar buitenland. Seru ala de wat tu bigi brada kan seru aan petit. Onderling dat Sranaman no nyamonete. Maar Wetterman Sergi Wetterman. Hoe petit seri. Met een man nyamoni ba. Maar onze revolutie we hebben nog geen niks eruit gehad. Isabi toch we wake up zo. Maar next no doen we alles aan mijn Chagwanela. Onderwijs aan mijn Chagwanela baka. We staan weer voor school. Of voor school om school te vinden voor onze kinderen. Baka binnen de chine guascoro ete. Trouwens nu pas de bijtas jaina foto voor guascoro. En dat ding is helemaal kapot geslagen. Even wat je ta Helena Christina. Of toen die voor middenweg. Zat je zo'n foto die zo naar de grava foto. Dat min nog moest zetten dat je goed dicht bij het huis nog. Wordt het iets makkelijker voor die ouders toch. Want je komt met mijn busje. Dat foto. We maken media, de media, we maken media dagelijks. Dat je moest wachten in een landbus die ook niet in orde is. Is dat bedoeld? Die dingen van de staat staan altijd op hun kop. Want ze zijn laat met betalen, de mij staan. Dat je ko aan zo. Dat is het aanrekier de ching. Ja toch, dat lijkt pa, want dan sop pa de jatu, wap ching. Dat je ziet dat ik aanrekier de ching voor ching. Van mij pa. Plus dat je snap hoe door ze kieren, je ziet dat alibi hebi drapen, je ziet dat ik dat je begin jou aan sanjeren, is dat beter. Dus we mixen media. Ja, je zegt wel meer sociaal bezig dan iets anders. De man brengt naar schof, ja. Na schof, ja, bi loop van mij de schof. Omdat als schof is aan moro boe en moro clean. Moro de man sa drapen. De man taxa de wane mina schof, mi mag. Is dat beter, mina paf ching. En me zorg met je herboe. En me sidja, zo trouwens, dat is pretty na zo weer bij. We gaan om een goeie combinatie. We gaan niet goeie combinatie. Partij zo weer goeie combinatie dan gaan sneezen. Betaal de helft, ik zet de helft. Ja toch, dus ik ga taxa de wane, maar we zijn hier meer sociaal bezig dan iets anders. Door de man die ziet dat de man die glorie tegen mij reist, ja. Sixty bro, piepe, piepe, piep. Zo maar nog als man look de man horen. Voor zo we gaan dat we die bereiken dat doe snel ik weet. Is dat niet dan? No. Eten de mij reis aan gewoon, laat maar dit gewoon normaal. Iedereen is voelt. Diezelfde koude die hij voelt van die samenleving. Diezelfde koude hebben over hem. 25 mei was sorry. Was sorry ala toe. Ga ik go. Van hem horen ze ramen voor de gek. Maar ik bloed doe het toch. En zo ulo ben. Oké. Dan we sluiten af. Ondanks hoe je alle dingen hervormingen zijn van de pressie, hoe je dat bogo money ko inzien. Oké, nou, a president tegen nu taki, nou na tenfu gito gibaka na samenleving. Maar hoe je a president actie pardon, als je den fouten samen ki en een actie pardon. Pardon. Ja, actie pardon. Maar die samen actie pardon. De fouten samen ki toch? Hij is bewust bezig toch? Hij is bewust bezig toch? En of actie pardon. Wel, Surinamers zo zijn willig. Hoe hoort maar attitude. Vooral de jongen, moet ik de jongen. Omdat wij een andere denkwijze hebben. De man die me lukken, wat hebben ze gedaan? De man lukt niet achter een kijkspiegel zien. Dat de vorige regering dit, vorige regering dat. Je sir, ik ben wana beleid toch? Want je nog kan dat buurvrouw also fuck up. Of correctie, buurvrouw also no boom, is dat toch? Maar toch je want ik buurvrouw also. Dan zijn bij je is gestoord. Ja toch, dus wat zijn no boei wani. No we teken, is dat boom dat boom. Is dat boom dat money bij die centrale maar. Je teken toch, je horen. Wat heb je van gemaakt? Je hebt een fotje van gemaakt.
Dan moet je ook als samenleving dat vergeven. We vergeven, ja, maar we vergeten niet. Vergeven. Vergeven is niet iets moeilijks. Niemand wil meneer president Santoki kwaad doen. Dat aan mij bijna 100 back-up. Zomaar doet hij interessant. Delijk Brussel gewoon is van, maar Brussel dat one lijn. Maar delijk Brussel gewoon naar een back-up. Die zuster Brussel naar een wijrij. Is dat beter, maar dat is het protocol. Bas Brussel stop door Santi. Aan het protocol drapen. Het protocol is dat president. En je moest go volgens de regels van het protocol. Je gaat ook niet meer zitten naast die chauffeur. Je moet achterop zitten, je bent vicepresident. Abu Brussel. Is dat beter? Sami wa wensen samenleving. Is dat beter? Met de hora kerstboom. Is dat beter? Vira kerst. Wees nou een brede aan je kaas. Dat hypothetisch is dat ik nou een kerstbroodje. Is dat beter? Meneer geestelijk erop voor, dat kan niet nog maar een kerstbrood. Ja, brede, het is een kerstboek in de geest. Is dat beter? Dat moet je attacken. Want aan alle keren is dat beter. Want ze geven ook niet. Voorzien naar om een kerstbrood doen, Jamba. No, de one kerstbrood. Is dat beter? Is dat beter? Met tegen, ja, gewoon weer. Maar met breed aan misschrijven. En met breed naar amonie, is dat beter? Want hij de vijf, bakadis naar de vijf moest aan het kiezen. En dat hebben we niet meer. Dan was hij een toevallige president. En je gaat de boeken in als de slechtste president ooit van Suriname. Kijk je dat het niet van de Caribisch gebied is. Oké, grand tangi Bix. Voor a occasie. En dan te wantralisi. Suriname, dit is dat ding. NDP, Bix, NDP. I'm out. Thank you.